Welkom. Dit is de luisterroute van het Fries Museum. Leuk dat je met mij een uurtje wilt rondwandelen hier. En met dit simpele, doch doeltreffende gebaar is deze eerste luisterroute 2.0 in het allereerste museum van Nederland officieel geopend. Mijn naam is Jan-Jaap van der Wal. Je kent mij misschien als cabaretier. Ja, leuk. Ik vind het altijd leuk om heel lang achter elkaar aan het woord te zijn. Dus dan is het prima om zo'n luisterroute in te spreken. Wat vind je dan leuke dingen die eigenlijk verrasten? Nou ja, het museum staat letterlijk en figuurlijk midden in de stad. Dus zeker aan die kant. Dan heb je allemaal kantoren. Op een gegeven moment hebben we bedacht dat daar gewoon iemand zit. Nou goed, daar zitten sowieso mensen. Maar die zien nu de hele dag allemaal museumbezoekers voorbij komen. Dus er zit een enorme discussie tussen mij en iemand uit het kantoor in. Wacht, ik bel eens even, dan kun je lachen. Gerke Plantinga, goedemiddag. Ja, hallo, dit is Jan-Jaap van der Wal. Ik kijk recht bij u naar binnen nu. Nou ja, dan staat u in het museum waarschijnlijk. Ja, dat klopt. Ja. Ah, ik kan u ook zien, ja. Ik laat je highlights zien en een blikje achter de schermen. Hij drukt nog wat om knieën, kind? Hij had er een grapjestuk in terug, ja. En dat is wel aardig, ja. Ja. Dat is wel een succes, heeft Ik vind het een succes. Dit is een onwees. Het is wat oors als zo'n gewone tour. Je krijgt er allemaal andere verhalen te horen. Niet alleen over de kunst, maar over het hele museum. Mensen van buiten vertellen hun verhaal. En dat zorgt eigenlijk dat op een gegeven moment je het gevoel hebt dat je door een geluidsdocumentaire loopt over het museum. Fries Museum is het eerste museum in Nederland die een luisterroute introduceert. En het project strekt zich uit over 4 musea. Ik jij dat wist op een gegeven moment dan verdwaald. Verdwalen wij daar mooi op audiotour? Ja, maar uiteindelijk kom je altijd weer, als je mijn hand maar vastpakt, kom je uiteindelijk toch weer bij het einde terecht. Uiteindelijk kom je bij de koffie terecht. Hoi! Nou, hoi. Hoi. Ja hoor, hoi. Hoi. Ja.